Wij gaan op dit moment geen vliegtuigschip kopen, omdat we namelijk andere problemen hebben bij de Defensie. Waaronder bijvoorbeeld gewoon ordinaire munitie om te oefenen. We roepen tegenwoordig pang pang tijdens een oefening. Alexander Pechtold vond dat heel grappig, maar ik vind het eigenlijk heel erg verdrietig dat het zover is gekomen. Defensie is kapot bezuinigd en die investering die wij doen is om Defensie weer op kracht te brengen. Het is gewoon heel simpel, zoals Ronald Reagan ook zei, vrede door kracht. En Jesse Klaver zegt, als we nou alle geweren inleveren, dan komt er nooit meer oorlog, want dan kan je namelijk niet meer schieten. Ja, dat is hartstikke leuk, maar van die naïviteit is nog nooit een mens beter geworden.